Eigenlijk na 2 jaar mocht de KNRM eindelijk speciaal letten dat zij elke week ervoor oefenen. In waar en wien. Hartstikke leuk toch? Ja, alle mensen die vinden het hartstikke leuk om even weer mee te varen. Even in de keuken en wat doen we eigenlijk. Er zijn eigenlijk een protte donateurs die komen even deel en een praatje. Ja, hartstikke leuk. Annie Kobe Visser die is eigenlijk voor de boetenkant en de Springbok is voor het Lauwersmaar. En de Luden, dat is van vroeger, hè? Dus die had vaart tot de jaren 80. En er is nog steeds mensen die daarop vaart, die ben hier nou ik en die doen andere functies. Maar dat is hartstikke leuk. Dit is het paradepaardje van de oude glorie van hier. Het vroeger hier ook op Lauwersoog heeft hij varen. En je ziet het, de mensen willen graag met skip met. En hoe vaak rukken je hem nou uit om mensen te helpen op het water of in het Lauwersmaar? Ja, vorig jaar ziet mij ongeveer op 60. Waar ik wel hier nog van 120. Nou, dan is het heel druk, hè. We doen alle VG's, vrijwillige werk. Dus naast het werk en naast het privéleven naar de piepen dan moeten we hier rennen. En dan varen we uit. We varen op donateurschap, legaten, erfenissen. We krijgen niks van de staat, dus we moeten het wel van donateurs aan. Dus die proberen we eigenlijk wel een beetje te krijgen, Joert. En dan maak ik mij op een boord. Nou, wat wil je dan nog meer?